I'm Nicolette Schipper van Veldhoven. I'm a professor at the University of Twente. I'm a researcher in sport, risks and safety. And in that I work together with the behavioral scientists and with the human media interaction group. Well, my field of research is youth sport and especially the environment in which they participate in sports, and that is a positive and safe sports climate. So we take care of the learning environment, not what they do, but how they do it. Well, it was the newspapers. It was the Trouw and the Volkskrant. They are two national newspapers, and they both wanted to write an article about the age group of children during the Olympics, because they were of very young age, and do they belong within the Olympics? So they asked me what I found from that. And then also the radio, NPO Radio 1 picked that up, and they wanted to talk to me about the same topic in a transmission of their broadcast. Herkent u dat? Jazeker. Ook uit onze cijfers overigens. Wij doen onderzoek naar grensoverschrijdend gedrag. En dan zie je 2/3 van de mensen heeft inderdaad last van grensoverschrijdend gedrag. En een van de dadergroepen is ook de ouders langs de kant. Dus we hebben in die zin vergelijkbare cijfers en het is zeer herkenbaar gedrag. Zo hebben we hier bijvoorbeeld de motor. Het is echt een heel klein motortje eigenlijk. Als je die bijvoorbeeld vergelijkt met de grote buitenboordmotors van andere boten. Deze motor werkt op zonne-energie en is dus niet slecht voor het milieu. De studenten willen met deze boot wedstrijden gaan winnen. Dat is mooi. De afgelopen jaren maakten ze ook al een boot die vaart op zonne-energie. Maar deze nieuwe boot moet nog sneller zijn en minder energie verbruiken. En dat gaat hij doen doordat hij straks gaat vliegen. Van dit bijzondere Olympische sportmoment naar deze piepkleine versie van de turnoefening van Sanne Wevers. We maken deze filmpjes omdat we dachten, we willen graag onszelf een beetje laten zien aan de Nederlanders en de mensen in de omgeving wat wij doen hier in het lab. Mensen kennen misschien de universiteit wel en kennen misschien de gebouwen een beetje, maar wat er nou in die gebouwen gebeurt, dat weten weinig mensen. I'm Kees Venner. I'm the chair of the Engineering Fluid Dynamics group. In my group, we do research on fluid dynamics for all kinds of technical applications. Last year we had 2 items. One was EDTNL. That was an item about bicycle helmets for professional bicycling team. And the second one was Proefkonijnen, a popular scientific program for youngsters. One of my motivations for these popular scientific programs is that I hope to inspire young students or young kids that normally would not be exposed to science to think about doing a technical study or going even to university. Voordat we gaan vechten op een rijdende vrachtwagen willen we eerst weten wat voor krachten er allemaal op ons af kunnen komen. En dat gaan we testen in een windtunnel bij Universiteit Twente. Volgens mij heb jij een hele grote, of niet? Windtunnel, aerodynamica. Zullen we eens kijken bij een grote windtunnel dan met echte wind? Ja? Dan gaan we mee. Wow, je bent heel snel. Wacht, nee. Wie is hier nou de baas? Kees, niet jij. Kees, wat is het beste? Binnen. Dit is Kom binnen en loop dan meteen door. Wow. Wat is er met het geluid? Oh, het begint al. Wat is er met het geluid? Dit is een speciale kamer, een anechoïsche kamer heet dat, een stille kamer. En daar binnenin zit onze windtunnel. Je voelt hem nu alleen op je hoofd en je kunt hem natuurlijk ook zien aan je haar. Wow. Maar dit is 30 km per uur? Ja. Nou. En dan gaan we laten zien hoe die vleugel op de luchtstroom verandert. Kijk. Oh, dit vind ik echt superleuk om te zien. En hij gaat ook onderdoor. Ja. Als we nou nog verder draaien, dan zie je op. Oh, Kijk, dat gaat niet goed. Dat gaat niet goed. En dan voel je dus veel meer weerstand. En dat is ook de weerstand die jij voelt als jij wil vechten op een auto. Maar voordat we dat gaan voelen, heb ik een cheatcode bij. Ik heb windbreakers bij. Oké. Let op, ik laat het eerst zien. Oh, we gaan het ons eerst laten zien. Kees, je kent geen angst. Niet vasthouden. Dat is vals spelen. Kees! Kijk, hij zit ook helemaal omhoog. Ja. Bij welke snelheid denk jij, Kees, dan moet je niet doen, want dan ga je dood? Ik denk dat als je harder dan 100 kilometer, 120 kilometer per uur gaat, dan wordt het lastig. Oké. En als jij dan ook nog jouw flying kick wil doen... Heb je toevallig op karate gezeten? Ja, jij weet er wel wat van. Ik geef training, ja. Nee! Kan je mij een snelle karate les hier geven, sensei? Kom. Oh, Kees!
man. Hij komt. An advice for colleagues, if you get an invitation, do it. It's a lot of fun to do, and you may contribute to someone choosing your field in the future. That's very important, but also for yourself, it's a good experience to tell your story in a natural way.